Ja, Joris, blij dat het weer allemaal gaat beginnen. Ja, zeker. Vooral omdat we zo, niet heel fantastisch, maar wel goed het seizoen hebben afgesloten met twee gelijkspelen. Is het weer lekker om te beginnen. Er zijn heel veel clubs de laatste tijd letterlijk gevlogen richting zonnige orde. Jullie naar Hellevoetsluis. Ja. Dat lijkt me dan even iets anders. Of ga je nu juist uitleggen dat dat helemaal niet zo belangrijk is waar je traint? Nee, ja, het is natuurlijk lekker om aan de zee en met lekker zonnetje te trainen. Maar hier was het ook prima. Nu regent het ook en in trainingsweek regent het ook. Dus we hebben goed kunnen voorbereiden. De sfeer hier blijft goed, hè? Want tijdens interviews, ja, het negeren van teamgenoten die achter de camera staan, dat blijft kosten. En dat is vaak het teken dat het qua sfeer goed zit. Ja, het sfeer zit goed. Ik denk vooral doordat we hoe het seizoen, de eerste seizoen zelf hebben afgesloten. Dat hebben we wel meegenomen. En zoals je vandaag de training ook zag, het sfeer zit goed erin. En we hebben vertrouwen. Hoe apart is het voor jou om zaterdagavond in het stadion van AZ tegen spelers te spelen die het shirt aan hebben wat jou zo bekend is? Ja, het is wel apart. Natuurlijk hebben we al de thuiswedstrijd tegen AZ hebben we al gespeeld. Dat voelde toch wel vreemd. Maar als de wedstrijd begint, dan is het gewoon een wedstrijd. En ik denk dat deze wedstrijd niet anders is. Zijn huurspelers dan extra gretig om het juist in zo'n wedstrijd te laten zien? Ja, ik denk het wel. Je wil natuurlijk laten zien dat je bij de club die je verhuurt, dat je daar hoort spelen. En dat heb ik ook. Ik heb er heel veel zin in en wil mezelf goed laten zien. Is de situatie ook vergelijkbaar met het begin van het seizoen? Heerenveen uit, dacht iedereen op voorhand, daar ben je lekker mee om daar te starten. Zware uitwedstrijd gelijk. Nu de herstart van de competitie, eigenlijk hetzelfde verhaal met hopelijk dezelfde uitkomst. Ja, inderdaad. Ik denk dat de verwachtingen net zoals aan het begin van het seizoen zijn. Weinig verwachtingen van onze kant en aan ons om het tegendeel te bewijzen. Liggen daar ook misschien juist de kansen in die tweede seizoen zelf in onderschatting bij tegenstanders als daar sprake van is? Ik weet niet. Ik denk het niet. In de Eredivisie kan iedereen wel van elkaar winnen. Dus het lijkt mij vreemd als er onderschatting is. Maar het kan zo en dan, dat kan goed uitpakken voor ons, denk ik. Nog één ding terugkomen op eerdere woorden van jou in dit interview. Die remises aan het einde van de eerste seizoen zelf. Is dat echt een strohalm? Zorgt dat echt voor hoop dat het nog goed gaat komen in die tweede seizoen zelf? Ja, zeker. Vooral omdat dit ook het spel. Dus het gaat natuurlijk niet alleen om de uitslag. Dat was prima, twee gelijkspelen. Maar het spel was ook goed. We gaven weinig weg. En zelf creëerden we ook niet heel veel. Maar het spel is beter. Er zat een goede lijn in.